President Desi Bouterse is niet in het ziekenhuis opgenomen. Het staatshoofd heeft gisteren tijdens een gesprek met Cliff Limburg van het NII alle geruchten erover zijn gemaakt over zijn gezondheidstoestand weersproken. Met name via social media werd beweerd dat de president in kritieke toestand ligt in het Sint-Vincentius ziekenhuis. De geruchten werden sterker nadat Bouterse zijn functie tijdelijk heeft neergelegd en die is overgenomen door vicepresident Ashwin Adin. Volgens het staatshoofd stoort hij zich niet aan deze negatieve berichten. Eerlijk gezegd, het stoort niet. Ik ga uit van de positieve kant van de zaak. Als u weet hoeveel mensen daar tegenover bidden. Dat is ook zo, hè? Ja, enorm, enorm. En hoeveel apps je krijgt van eigenlijk... Maar ze komen wel in vertwijfeling, hoor. Eigenlijk wil ik je komen aanraken om te weten of je werkt even in het ziekenhuis. En ik wil je hand komen vasthouden met je te lopen 's morgens. Want misschien stel je de zaak rooskleuriger voor dat het wel is. Dus die mensen raken wel in vertwijfeling over die broeiberichten die er komen. Maar ze heeft me, ik maak me niet zo druk. Als er iets ernstig was, dan mensen weten hoe ik ben. Zou ik gewoon het volk uitleggen. Het staatshoofd is blij met de positieve berichten vanuit de gemeenschap. Hij geeft aan dat hij voorlopig niet te zwaar aan de slag kan. Binnen niet al te lange tijd zal hij echter de dagelijkse bezigheden weer oppakken. Dat was een gros ding, dat was een man. Maar ja, hoe zeggen ze dat? Die bleef de magie gado. Dus ik storm me niet aan. Wat ik wel vervelend vind, het brengt onze mensen wel een beetje in twijfel. Zeker de oudere mensen, hè? Die zeggen van joh, wat is er van waar? Soms zeg ik maar, laat mijn tante bellen. Ja, maar ik wil je zien. Want misschien bel je me vanuit het ziekenhuis. President Desi Bouterse in gesprek met Cliff Limburg van het Nationaal Informatieinstituut NII. De president is anders dan geruchten beweren niet in het ziekenhuis opgenomen. Bouterse benadrukt dat zijn gezondheidstoestand stabiel is.